Is hij aan het filmen nu? Oké, dankjewel. Dankjewel voor je hulp. Bedankt. Bedankt. Dankjewel. Bedankt. Ga weg! Bedankt allemaal. Oké. Hi allemaal, welkom bij een nieuwe aflevering van Mama als een Baas. Mijn naam is Aster, ik ben je podcasthost en je online bestie. Eigenlijk zou ik natuurlijk elke 11e van de maand een nieuwe aflevering doen, maar op 11 april zelf werd eerst Leed ziek, daarna werden we allemaal ziek datzelfde weekend. Het was vreselijk. En toen dacht ik bij mezelf, weet je wat, laat ik daar een aflevering over maken, want dat is leuk. Zoals je ziet heb ik hier een mand vol met spullen. Dit zijn spulletjes die ik overal in huis heb liggen, van de keuken tot de slaapkamer tot de badkamer, om mensen te fixen, om mensen te helpen, om mezelf te fixen en te helpen om zo snel mogelijk beter te worden, want niemand heeft tijd om ziek te zijn. Dit is een potje met olijf. Ja, het lijkt echt, het is zo smerig als ik er zo naar kijk. Maar een potje olijfolie met een aantal tintjes knoflook erin. Vraag me niet hoeveel. Vraag me niet ook hoe oud dit potje is. Maar dus het is mijn eigen gemaakte knoflookolie. Waar ik dit voor gebruik is als mensen dus oorontsteking hebben in mijn huis. Als ik toch, soms ben ik een beetje nalatig, dan weet je, dan vergeet ik bijvoorbeeld dat om de jongens neusspray te geven en zo. En dan zet het toch door en dan heeft een van ons heeft dan oorontsteking en it happens, oké? Wat ik dan doe is, ik heb zo'n doseerspuitje van de Kruidvat ook gewoon. Die zijn €1 of zo of ietsjes meer, nog geen €2. En dat doe ik dan zo trekken zo. Waarom kan ik dit niet? Waarom kan ik dit niet? Oké, goed. Dus ik haal zeg maar een beetje olie eruit en dan druppel ik het zo in het oor dat het meeste last heeft. En dan laat ik diegene gewoon op zijn andere oor zeg maar liggen. Dus stel je hebt last van dit oor, spuit ik een paar druppeltjes en dan ga je zo slapen zodat het goed kan werken in je oor. En dat ding werkt zo snel. Het is zo fijn. Ik denk wel dat het tijd is dat ik nieuwe ga maken. Laat maar ruiken. Nee, het is goed. Dan deze twee. Dit wil ik gewoon delen. Dit heeft niks met ziek zijn te maken. Maar gisteren, ik ben ook iemand van, ik hou van dingen uitproberen met al die middeltjes, toch? Dus dit is een flesje toverhazelaar. Op Curaçao zeggen ze plomade maravilla. Dus dit is de toverhazelaar. En dit is een dingetje met, wat zweeft hierin? Wat heb ik gedaan? Goed, hier zit dus azijn in. En gisteren kwam Leetje, had buiten gespeeld en hij was in de brandnetels gevallen. En ze waren al bezig geweest met een paardenbloem, maar het werkte niet. En hij kreeg op een gegeven moment allemaal bulten op zijn benen en zo. Dus toen dacht ik, oké, ik wist dat azijn wel verlichting, want een week geleden had hij dat ook. Maar hij had geen bultjes toen, hij had alleen maar last ervan, zeg maar. Dus toen had ik al gedept met azijn en toen wist ik al van, oké, daar werd zijn huid rustig van. Maar sinds kort ben ik helemaal aan de haal aan het gaan met toverhazelaar. Ooit heb ik dit flesje dus heb ik zo'n flesje, niet dit flesje, want die is al niet meer goed. Maar ooit heb ik zo'n flesje gekregen van mijn schoonmoeder en ik wist eigenlijk niet wat ik ermee moest. En ik zei gewoon dank u wel. Ik had kunnen vragen van waar is het voor? Wat moet ik ermee doen? En zo, je weet toch. Maar ze zei gewoon alleen maar ja, het is goed om dit in huis te hebben. En I was like, oké girl, oké, wat moet ik ermee? Nou, op de achterkant staat wel van dat het helpt voor, laat me kijken, wat staat er? Met milde huidklachten. Dus weet je, als je wondjes hebt of dat soort dingen, dat het daarvoor helpt. En insectenbeten en zo. Toen dacht ik, oké, nou ja, goed. Als ik er een keertje aan denk, zal ik het wel gebruiken. Maar luister, dit ding, ook in mijn skincare. Nou, als jullie willen dat ik een keer daarover praat, zet het in de comments. Maar het werkt zo goed. Dus wat ik had gedaan is, ik had eerst een beetje gedept met azijn. Vervolgens een beetje gedept met toverhazelaar. En binnen een uur waren al die bulten van mijn kind weg. Crazy is de vibe. Dan nog een goedje uit de Caribbean. Dit is menthol gel. Er zit cannabasolie in. En menthol en eucalyptus en zo, whatever. In ieder geval, waar ik dit voor gebruik, is gewoon voor random stuff. Als mijn kind ergens last heeft van een muggenbeet, of bij spierpijn, of last van je knie, of weet ik het wat allemaal. Soms, ik had ook een tijdje heel erg last in mijn nek, en dan vlak voordat je gaat slapen wordt het ineens veel erger. Smeer ik dit, dat ding is weg. En het beste is om het volgens mij nog een koude, natte doek erbij te zetten op de plek waar je last hebt. Kwijt, klaar. Ik ga je eerlijk zeggen. Gisteren was een vriendin van mij hier zo en zij sprak hierover. Want ik was met haar aan het praten over mijn nieuwe aflevering die ik zou opnemen.
En ik zei tegen haar, dat ding werkt voor mij eigenlijk niet. Maar ik ga het toch zeggen, ik ga het toch vertellen, want misschien werkt het voor een van jullie wel. Dit is een ui, obviously. Zomaar wil ik het uitleggen wat het is. In ieder geval, ze zei dus dat zij meestal, wanneer haar kinderen erg verkouden zijn, of bij haarzelf ook, dat ze een ui opensnijdt en dan zo in bed legt. Ik heb het een keertje gedaan voor Mali toen hij, volgens mij was hij 1 of zo. Ik was zo gefrustreerd, dat ding werkte helemaal niet voor hem dan. Maar ik ga het toch in mijn video verwerken. Misschien helpt het jou wel. Een gesneden ui in bed wanneer je verkouden bent. Dit was het voor vandaag. Volgende keer meer in Aster doet alsof ze dokter is. Haha. Nee, ik doe niet alsof ik dokter ben. Ik heb gezegd, ik heb geen geneeskunde gestudeerd en zo. Oh, vlinder. Oh, oké, doe.